Een keertsdij begint voor Terke Triemstra met een bakje koffie thuis in Sint-Jabik. Al meer dan 20 jaar keertster op het hoogste niveau. Maar dit moet een speciaal seizoen worden. Mooi man, we gaan die kant uit. Klaar voor. Op naar een mooie kaasdag. 6 keer won Triemstra de PC. De eerste keer is Sontje Nierlien. In 2006 wonnen met Johan van der Meulen en Cor Sittema. De 23-jarige Triemstra werd koning. Teken, Jochepen. Dit seizoen gaat het Triemstra om wat oors. Vast zelfs willen de PC winnen, maar het haatdoel is om 26 punten te heljen. Dat zou betutten dat er de beste keertser ooit wordt. Hij wil iconen Piet Jetse Faber en Hotse Skuul voorbij in het eeuwige keertsklassement. Hey, mannen. Hey. Als je dit seizoen in de punten van het klassement alle tijden helly, dan is het een historisch seizoen. Dus dan kun je wel zeggen dat die oors al horen. En het, grote kans dat mijn laatste hier is, ben ik net zeker, ik dan ambitie in het midden, maar dat komt wel bijzonder hier aan. Je wil sowieso natuurlijk gedurende je keertcarrière wil je vaak onsprutsen en dan maak je wat bekender worden nog meer. Maar het gaat nou heel vaak over het puntenklassement, ja. Het is vrij zo is en ik dat is best en dit hier de punten. Ja, dat gaat bij maar een heel soort wordt zo, ja. Hebben we documentaire? Nou, documentaire, reportage, ze volgen me even. Als er langer nog terug is, dan komen ze misschien niet wel bij. Als we dan weer inhellikjes letten. Het is net maar één keer, maar ik denk het hele seizoen. Dat wordt gewoon echt zo'n documentaire. Het laatste jaar van tegen Triemstra. De passie voor het keertsen zit er als liedjejonkje al in. Ik ben altijd mooi gang bij ons met hem. En hij vond het altijd prachtig. Hij wil ik altijd keertsen ook. En dat ze dat willen, dan ben ik al een heel lang. En je hebt natuurlijk talent. Er komt een heel soort bij te zijn. Ik weet wat Hotse Skuul Tommy zei in die tijd. En die zat er ook meest achter. Die praatte toen tegen Krek begon ook wel met hem. Dan met de PC. En ze doet een echte topper. Maar ja, dan verwacht je nog niet dat hij zo ver komen zal, dat hij die punten halen zal. Hij is altijd fanatiek geweest. Hij wil altijd trainen, hij wil altijd overal wezen. En het keertsen is van mij bijzaak. Ja. En natuurlijk teken wil dat graag Helly en dat snap ik. En daar steen ik al hier achter. Nou, en dat is ik prima. Dus daar geef ik voor. Triemstra libbert voor het keertsen. En makkelijk had er het net hoorn. Witte man met water al zo'n 2010 keertst. En als dan ik dan naar het trajectjes van wat het er verdwaald moest zijn maar. En hier was geblesseerd geweest. Het hier van zijn schouder. Zijn ziekte van Bech treft nog. Nou, als er juist wat tegendraaien voor verdwaaldlitten verdienen had zeg maar. Ja, petje af. Dan is hij een groot sportmens. Nou, tegen dit weer. Alsjeblieft. Dank u wel, Marijke. Ja, graag hier. Je bent van januari begonnen te trainen. 2 keer in de week. Nou ja, dan ga je het erover van bliksem maar 27 puntjes. We staan dichtbij. Of tegen staat dichtbij. Hè? Ja, dat is ook gewoon geweldig had dat gebeurd. Je denkt eerst, het is onmogelijk, zoveel punten als Piet Jetsen te pakken. Ja, dan denk je, dat redt hij nooit. Ja, nou die zo dichtbij is, wat verdikkie jongens, dan hoop ik ook dat hij het pakt. Het is geweldig dat het lukt. Ja. Maar Triemstra zal er wel vaak keertsen matten. Cadeau krijgt er het zeker net. Het is mooi voor hem, zo weet ik natuurlijk. Hij heeft er wel genoeg verdiend. Alleen wij zien gewoon naar jezelf en wij willen gewoon elke keer van hem binnen. Dat blijft zo vaak mogelijk. Ja, je wil ervoor zwaar dat hij dit seizoen dat puntenklassement net pakken kan. Ja, natuurlijk, dat is eigenlijk onze doelstelling al. Net dat dat uw bewuste keuze is, maar we willen gewoon elke wedstrijd winnen. En dat dat nou tegen is of een oor, dan maakt het dus net heel zo uit. Hij mag er wel 40 jaar wezen, de sliet zit er nog net op. Vanuit het perk slaagt Triemstra de bal nog altijd boppen. En met elke partij die het zijn parcours wint, komt Triemstra weer 3 punten dichterbij in het eeuwige keertsklassement. Een tweede plak smiet 2 punten op en een derde plak 1 punt. Als het heel is, ja, dat zou wel heel bijzonder zijn. En we zijn heel dichtbij. Eerst Hotse Skuul en dan Piet Jetse Faber. Nou ja, dan heeft het wel het wat naam in de keertverhaal. Ja, en daar zou Sto dan boven komen te staan. Ja, dat is nou een beetje onwerkelijk inderdaad. En, ik weet wel natuurlijk 26 punten, dat bij je van de PC heli kennen.
Dat zou wat het allermooiste wezen, denk ik. Maar ja, wordt het nooit per se het volgende jaar, dan zullen we dat wel. Ik hoop dat ook het Heli dat zou ik echt heel mooi vinden. Daar gaan we voor en als er geen rare dingen gebeuren, dan is dat gewoon te dwan. En wanneer het een plak vindt, zal ik op een gegeven moment de laatste 3 punten maken. Ja, dan kan het elke week, dat zal misschien wel nog patenteerd worden, dat je dan die laatste punten wacht ziet. Maar ja, misschien gaat ik wel heel goed aan, ik weet het net, we zullen het zien.